Dames en heren, goedenavond. Dagenlang was niet duidelijk voor wie het leger in Egypte nou zou kiezen. Voor Mubarak of voor het volk. Maar nu Mubarak weg is er nog steeds onduidelijkheid. Is er eigenlijk wel iets veranderd in Egypte nu het leger aan de macht is? De internationale afspraken blijven hetzelfde, tot grote opluchting van buurland Israël. Maar er zijn ook verkiezingen beloofd in september. Wat gebeurt er in de tussentijd? قيام الحكومة الحالية والمحافظون بتسيير الأعمال حتى تشكيل حكومة جديدة. التزام جمهورية مصر العربية بكافة الالتزامات والمعاهدات الإقليمية والدولية. Opnieuw nemen hoge militairen de macht over in Egypte. Net als eerder in 1954, in 1970 en 1981. De opperste militaire raad, zoals die officieel heet, gaat het land leiden. Voorzitter van deze raad is de 75-jarige minister van Defensie Mohammed Hussein Tantawi. Tantawi was tientallen jaren een naaste medewerker van ex-president Mubarak. Op 4 februari bezocht hij de demonstranten op het Tahrirplein en probeerde hen over te halen hun protest te staken. Tevergeefs. In de onlangs via Wikileaks uitgelekte vertrouwelijke Amerikaanse diplomatieke post uit Caïro wordt hij de poedel van Mubarak genoemd. Trouw, maar incompetent. Daarin staan ook kwalificaties als resistent tegen veranderingen en toenemend intolerant jegens intellectuele vrijheid. Nicole Lefever in Caïro. Nicole, als je dit allemaal hoort, is er eigenlijk wel iets veranderd, ook al is Mubarak weg? Nou, het is natuurlijk afwachten wat de toekomst gaat brengen. Maar Tantawi die is op zich niet zo impopulair bij de mensen. Hij is de baas van de landmacht. De landmacht die stond aan de kant van het volk. Die schoot ook niet op de demonstranten. Dus ook toen hij het plein bezocht, toen werd hij eigenlijk vrij hartelijk ontvangen. Ja, en wat de raad op dit moment belooft. Er wordt straks een regering van technocraten benoemd. Die begeleiden het land naar vrije verkiezingen. Zo is de belofte. Ja, op papier ziet het er allemaal veelbelovend uit. Het is natuurlijk afwachten, maar het leger doet er alles aan om op dit moment stabiliteit uit te stralen. Ja, en als je keek hoe het vandaag op het plein ging tussen het leger en de mensen op dat plein, en dat was eigenlijk gewoon één groot feest. Mensen die kwamen daar in grote getalen naartoe om deel uit te maken van hun geschiedenis. Ze ruimen het puin van de revolutie. ان شاء الله هنخليها باجمل ما كانت عليه بسبب نسيم الحريه اللي احنا شفناه في الوقت ما بعد مبارك. De stenen waarmee ze vochten. Ze bouwen aan een nieuwe toekomst in een nieuw land en zijn bereid die toekomst hand in hand te bewaken. كل الشباب دول كانوا أجدع شباب بس هي كان محدش حاسس بيهم فهي كانت ثورة شعبية جدا على بس ما الشباب دول قاموا وكل الشباب ده مش هيسيب الميدان لما يخليه نظيف تبقى مصر أحلى إن شاء الله. Een paar dagen oud, een kind van de revolutie, zegt zijn vader. I am happy. I catch my freedom. I catch freedom. I love you, Egypt. All people died. My Egypt not died. Egypt stay. Egypt stay. Deze mensen zijn vastbesloten hier te blijven. Er is nu 1 eis ingewilligd. Hun gehate leider is vertrokken. Maar ze willen afwachten of de rest van de beloftes, meer vrijheid, democratie, verkiezingen, of dat ook wordt waargemaakt door het leger. Het vertrouwen in het leger is groot, maar ze willen toch afwachten of hun dromen echt zullen uitkomen. الثورة لسه ما خلصتش. احنا حققنا مطلب واحد بس وهو تنحي الرئيس. في لنا مطالب كتير جدا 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 واحنا خايفين لسه في خوف. الجيش بتاعنا جيش محترم. الحكومة القديمة كانت حكومة جيش. Anderen hebben geen enkele twijfel over de goede bedoelingen van het leger. Zoals Dina, actievoerster van het eerste uur. الجيش والشعب ايد واحده كلنا ايد واحده ولما امبارح حسني اترحل كلنا فرحنا حتى الجيش فرح واحنا فعلا عايزين الجيش اللي يمسك السلطه. يا حسني يا طيار جبت منين 70 مليار. يا حسني يا طيار جبت منين 70 في هنا شهداء اخواتنا كتير كان دم جم هنا علينا في مره بيحصرنا وبقى يرمونا بالطوب ويحدفوا علينا رصاص حي ويحملونا بالرصاص. فينا كان اكتر من 100 شهيد. هو الثمن اللي احنا خدناه ثمن الشهداء ان هو حسني مشي. Een aantal nabestaanden van de slachtoffers is naar het plein gekomen vandaag. Amir Magdi Abdo. Amir Magdi Abdo. 26 jaar was hij toen hij stierf op het plein waar de mensen nu hun vrijheid vieren. أصر إصرار شديد
ان هو ياخذ من ابيه وامه الرضا بالخروج. اعاد الحياه الى الناس. مات عشان الحريه ومن اجل الكرامه ومن اجل الانسانيه. Een standbeeld voor een martelaar uit de geschiedenis. De afgelopen weken zijn er honderden bijgekomen. De prijs voor de vrijheid van vandaag. Ja, Nicole, toch opvallend dat dat plein weer helemaal vol stroomt en vol blijft staan. Is dat toch eigenlijk een signaal aan het leger? Nou, vandaag niet hoor, want mensen willen gewoon de eerste dag na een geslaagde revolutie niet missen. Het was vandaag ook een vrije dag. De vraag is, hoeveel mensen zijn er morgen nog op het plein? Het leger heeft ze opgeroepen, ga naar huis. Wij gaan zorgen dat de eisen worden ingewilligd. Maar veel mensen hebben nu al te verstaan gegeven, wij gaan niet naar huis totdat we zeker weten wat er met ons land gaat gebeuren. Misschien blijven ze dagen daar op het plein, misschien komt er een wekelijkse demonstratie. Het is afwachten en het hangt er ook vanaf met wat voor stappen het leger op dit moment gaat komen. Enig idee trouwens wat Mubarak gaat doen? Gaat hij naar het buitenland? Is daar iets over bekend? Nou ja, een aantal ministers die probeerden uit het land te komen, die is daarbij tegengehouden. Ik denk dat Mubarak het land op dit moment ook niet gaat verlaten. Maar ja, het is speculeren. Hij schijnt nog in Sharm el-Sheikh te zitten. Maar wat je eigenlijk niet hoorde op het plein vandaag was deze vraag. Het maakt ze niet uit waar hij zit, als hij maar niet vertrekt met zijn miljoenen, waarvan de mensen op het plein zeggen die Mubarak van ons heeft gestolen. En zeggen ze, hij moet berecht worden voor zijn wandaden. Dus laat Mubarak vooral in Egypte blijven. Oké, Nicole, dankjewel. Nicole Fever vanuit Caïro. Ja, over de hele wereld werd gisteren natuurlijk de ontknoping in Egypte gevolgd. Helemaal natuurlijk in de Arabische wereld. Toen de verlossende woorden gistermiddag in Caïro waren gesproken, gingen ook in andere Arabische landen mensen de straat op. In Rabat, de hoofdstad van Marokko, raakten de dagelijkse maar kleinschalige protesten tegen de eigen leiders even op de achtergrond om de overwinning van de Egyptenaren mee te vieren. De Marokkaanse staatstv had terughoudend over de revolutie in Egypte bericht. Maar door satellietzenders als Al Jazeera was iedereen die dat wilde helemaal op de hoogte. Ook in Sanaa in Jemen brak het feest los nadat duidelijk werd dat Mubarak was vertrokken. Vanmorgen echter werd de feeststemming ruw verstoord toen aanhangers van president Ali Abdullah Saleh een eind maakten aan een protestbetoging. In Amman, de hoofdstad van Jordanië, was de Egyptische ambassade het centrum van de festiviteiten. Mubaraks vertrek komt maar een paar dagen nadat de Jordaanse koning Abdullah onder druk van straatprotesten een nieuwe regering had geïnstalleerd. Ook veel Palestijnen, zowel op de Westoever als in Gaza, namen zonder spijt afscheid van het tijdperk Mubarak. Gehoopt wordt dat de omwenteling in Egypte een gunstige invloed zal hebben op het lot van met name de inwoners van Gaza. En in Algiers, de hoofdstad van Algerije, overal politie, maar liefst 35.000 agenten. Opgetrommeld door het regime omdat voor vandaag een grote demonstratie was aangekondigd. Uitgerekend de dag na de omwenteling in Egypte. Een paar duizend betogers, ondanks de politiemacht, de waarschuwingen van het regime en een demonstratieverbod. De politie had de betogers omsingeld en greep regelmatig in. Volgens mensenrechtenorganisaties werden 400 betogers gearresteerd. Nog even over Egypte zelf. Het negatief reisadvies is nog steeds van kracht voor dat land. Het ministerie van Buitenlandse Zaken heeft dat niet aangepast na het aftreden van president Mubarak.